belang van Technasium is eigenlijk tweeledig. Enerzijds is het in het kader van het loopbaanbegeleiding van jonge kinderen. Bewust maken van keuzes die ze in hun latere leven moeten nemen. Bereid hen voor op datgene wat gaat komen. Dat is één punt. Het tweede punt is, en het hangt natuurlijk heel nauw samen met LED, de vraag in 2020 naar kenniswerkers, mensen in de techniek, is ontzettend groot. En daarvoor zijn we nu begonnen met de opleiding, zodat ze straks over jongeren kunnen beschikken die in feite helemaal matchen met datgene, omdat het bedrijfsleven ook betrokken is bij Technasium, kunnen matchen met datgene wat straks de vraag zal zijn vanuit het bedrijfsleven. Voorbeelden van opdrachten waar we aan gewerkt hebben op school zijn het Tackle-project voor de Rabobank, waarbij leerlingen de tackle-robot bouwen voor de tackle-groep van de Rabobank, echt als een prototype. Een ander voorbeeld is het diabetesspel, waarbij leerlingen een spel maken voor diabetespatiëntjes, waardoor ze beter begrijpen wat hun ziekte inhoudt en hoe ze ermee om moeten gaan. Bij het spel moet je met de dobbelsteen gooien. Als je dan op een vakje komt, krijg je of een tipskaartje of een vragenkaartje en een doenkaartje. Op die kaartjes staan vooral dingen om uit te leggen wat diabetes is en aan medespelers. We doen dit in het vak voor ONO, dat betekent onderzoeken en ontwerpen. Ontwerpen is meer dat je echt iets gaat maken en onderzoeken is dat je veel gaat opzoeken en dat soort dingen. De opdrachtgever komt naar school of wij gaan naar de opdrachtgever toe en de opdrachtgever beoordeelt uiteindelijk het eindproduct. De leerling leert hiervan beter naar zichzelf te kijken en goed zichzelf te spiegelen met beroepen die er zijn. Dus de leerling is goed voorbereid op de toekomst, zodat hij precies weet wat er van hem gevraagd wordt in een bepaalde beroepsrol.